Voor Simmer in Friesland ben ik goed bedarren in het meest zieke dorp van uw provincie. Oranjewoud. Er staan hier werkelijk oeral prachtige huizen. En aanstaan gaan we naar binnen bij Chrisje Dijkstra. Zij is 82 jaar en fokt nog altijd maar hinders. Hops, kom dan. Ja, de grens komt, daar is hij. Kom maar. Oh, ze luistert je echt? Ja, ze luisteren, ja. Kom maar. En dit ben springhinders? Ja, dit is springhinders, ja. Ja. Oh. Hey, boef je? Daar zochten we dus aanstaan bij vrouw Dijkstra. Eerst wil ik alles weten van Oranjewoud. En de man die mij daar alles over vertellen kan, dat is Jochem. Jochem, Oranjewoud. Dat is alweer wel poepieziek, hè? Nou, wij hebben hier twee soorten mensen, zeg ik altijd. Dat zei ik altijd. Wij hebben gewone mensen en buitengewone mensen. Dus je ben ik nog gewone mensen. Maar wij hebben mensen die wat meer yield hebben en die landgoederen hebben en grote huizen. En ja, het is net een jarmoedige buurtje. Nee, ben je er jou bij de buitengewone mensen? Nee, ik probeer gewoon te blijven. Oké. Ja. Waar ben we hier? We zijn hier op het Sjerkhout van Brongergeer. En Brongergeer, dan zei ze, ja, we zijn in Oranjewoud. Maar Brongergeer, wie de voordat Oranjewoud er weer. Want dit weer een zonrug en je went naar mensen, boeren vooral. En later, in die zandje nieuw, toen binnen de Oranjes hier kwam. Toen kwam de adelpas. Toen kwam de adelpas. En daarachter is het wel interessant, wie de meeste mensen net de blok van Schelding had daar een graafkelder. En daar zitten, ik geloof, 13 of 15 mensen binnen bijzetten. Ja. Dus, Zullen we even zien? ja, best. Nou, u? Nou, dank u wel, meneer. We gaan mijn rugs. Dan kunnen we even bij die graafkelder zien werken door hier. Ja. Dat zeg ik, er zit wel een klokkenstoel, maar geen sjerken meer, want ik ga juist hier de haast net van sjerken. Nee, daar hoor ik net van. Dus Nee. die hebben in een zandje die om uitbreken laten. Ja, we wisten dat het kwamst. Dus, Nou, hier luidt de familie dus. ja. Zo, dus de naam staat er net op, er staat alleen nog het wapen staat erop van de familie. En als die stien er al helft, dan sjost een trapje en dan ga je naar beneden. En dan staan die kisten, zeg maar, staan langs de kanten opsteld. Dus ja, dat inzien die tijd. Een echte graafkelder. Stukje historie. Ja. De Tour van Belvedere. Ja. Ga je er wel eens op West? Jazeker. Dit is een mooie attractie en dan kerst 4 cent. En dit weer een attractie, dat had die Andreas Tjada, want die wie vroeger, daar komt Tjada Hotel, maar die hier een speeltuin en die hier een grot en allemaal attracties hier. Moest ik een kaartje kopen. In de jaren 50, 60 werd je smoor droog. Toen had hij in 24, moest nagaan, van de vorige eeuw, had hij de eerste slanke betonconstructie in Delfzijde. Dus dit beton? Dit stiet hier bijna 100 jaar. Straks in 24 is het jubileum. Maar er zit geen betonrot in. Hij is hersteld, periode. Hij is veilig. Hij is veilig. En de berg, daar was er nog wat aan het waan. Want die kalft totaal. Maar voor de rest is hij veilig, dus de kerst er zo op. Nou, dan ging ik erop. Nou, helemaal goed. Jochem! Het is Simmer in Friesland! Nou, Simmer in Friesland, dat ik het wel juist, man. Oranjewoud, een dorp vol met skiëtnis. En die skiëtnis dit wordt op een hele bijzondere wijze verteld onder toeristen. Maar hinder en wijn. We gaan vandaag een ritje maken met onze trouwe haflinger Jelle door Oranjewoud. Er is natuurlijk heel veel te vertellen, want we komen langs landgoederen, we komen langs oude beukenlanen. Het mooie daaraan is dat je je plezier deelt.
je plezier van het buiten zijn. Het leuke is dat ik heb mijn wagen volgeladen dan met vrolijk lachende mensen. Maar ook de mensen die we tegenkomen, die ons op fiets tegemoet komen of zo, die beginnen te lachen, omdat het leuk is om ons te zien. Opletten. We maken de bocht. Ja, kom maar. Ik wil dat zo graag blijven doen. Ik kan natuurlijk op mijn pensioen gaan. Wij zijn allebei oud. Jelle is 27 en ik ben 68. Dus zullen we ermee stoppen. Tegelijk samen. Maar het geeft mij zoveel plezier. En weet je wat een mens ook zoveel plezier geeft? Dat hij anderen plezier kan geven. En daarom heb ik een jong paard gekocht. En daar hoop ik nog wel 15 jaar mee te kunnen rijden. Als Jelle toch wel binnenkort echt met pensioen zal gaan. Ja, Jochem, ik kan mij indenken, je bent vroeger de boetegewone mensen. Ja, nou ja, de boete gewoon mee. De adel, hè. Wat ik zei, die eigenlijk zwaar had dat het Oranje Woud, hè, die had de aanplanten. En hier in zijn tuin, daarachter zit een hele mooie tuin, maar bij zo'n slot, aan de andere kant van de dik, daar is de overtuin. En dat is nou openbaar en daar kan iedereen nou recreëren. Dat is nou van de gemeente. Dit is nog steeds particulier. Maar safvolle landgoederen hier in Oranjewoord, daarom zei ik mij natuurlijk altijd van Oranjewoord, dat is poepie chic. Ja, nou ja, van oudsher zit er wel jild. Want ja, jild trekt jild, hè. Ze gaan bij elkaar wijnen. Maar ja, betrekkelijk, ja, vroeger brachten dit soort landgoederen jild op. Dan konden ze het zelf besteden. Maar ja, sinds kost het jild. Dus die adel die had ik al net zo volle meer. Jochem, Oranjewoord, het is een prachtig dorp. Maar wat matten we hield die lange stikken rennen. Ja, maar dat zeker. Ik in waar mijn kern om een sjerke heen. Maar het is het ontstond uit landgoederen. Het is een soort parklandschap. Maar je bent net echt een dorpskern. Nee, zo letter binnen die huizen erbij kwam. Dus het is net echt ontstond uit een kernwijk. Ja, Jochem, Oranjewoord heeft misschien 1200, 1300 inwoners. Ja, zoiets. Maar je hebt wel je eigen museum. Ja, jammer is dat museum Belvedere. 2006 is dat er kwam. En dat is echt een onweest voor het dorp? Nou, vind ik wel, ja, want het is een idee van Tom Mercure, die wilde het graag. En die vooral ook om moderne kunst en van regionale schilders en dergelijke. En het is een succes. Er komen, want wij dachten van wie komt er nou op? Maar ik geloof dat er meer dan 24.000 mensen per jaar komen. Dus dat voldoet het verschot in een behoefte, blijkbaar. Ja, in Oranjewoord staan dus echt prachtige huizen. En ik heb het geluk dat ik naar binnen mooi in zo'n prachtig huis. Het huis van Chrisje Dijkstra. Ja, het had ik een naam, hè? Caroline Burg. Ja. Hoe komt dat eigenlijk aan die naam? Nou, hier had vroeger een kasteeltje staan op dit plak. En een mooi kasteel met 2 vleugels. Maar het weer gebouwd van prinses Caroline. Maar die woonde in het Wijnje. En toen is het toen verkocht en dat is weer uitbrutsen. Maar waarom woon je in het Wijnje dan? Hoe zo Oranjewoord net mooi? Den Haag. Zij ziet het hoe in de muziek. En ze is naar Den Haag gegaan te wijnen. En toen hebben ze het kasteeltje weer opbrutsen? Ja, het kasteel is weer helemaal uitbrutsen. En toen kwam dit te En toen is dit mooi lang verkocht en toen hebben ze hier een boerderijtje opzetten. En nu is het jouw eigen kasteeltje? En nu is mijn kasteeltje. Ja. Mag ik even een bintje? Ja, je mag even een bintje. Ja. Nou, rennen we die kant even op. Ja. Zo, hier komen we bij mijn kamer. Ja, dit is wel mooi. Dit is klassiek hier, jocht, hè? Ja. Je hoort van klassiek? Ik hou van klassiek. En de kerstjes ben al hier aan? Kerstjes heb ik aan de kachel is aan. Het is donker waar van de morgen, dus wie waar voor de kachel, zeg maar. Nou, het ziet er heel chic uit. Of ben je soms ook van adel? Nou, nee, net. Mijn familie van vroeger wel, ja. En wat mij opvalt, ik zag oerel hindes. Ik ben mijn hindes gerut worden en het is mijn hobby. Ik vak sinds de laatste 20 jaar, denk ik. Ja, 15, 20 jaar vak ik echt springhindes. Ja. Dat is mijn ding. Nog altijd? Nog altijd. Ik ken een valtje en ja. Die staat achter in de tuin? Die staat achter in de lawn, ja. Ja, die maar dan wil ik net onbeleefd wezen. Maar jou bent natuurlijk al een beetje op leeftijd. Ja, ik ben al op leeftijd. Ja. Ja, dat moet een keer stopje, hè? Ja? Eigenlijk wel, ja. Nou, dat hoeft van mij net. Nee, maar voor alles is het beter misschien van wel. En hij komt altijd uit je roppen? Nou, wat er misschien wat eigenlijk wel. Hops, kom dan. Ja, daar ginds komt, daar is hij. Als ze luister je echt?
Ja, ze luisteren, ja. Ja. Kom maar. En dit zijn springhinders? Ja, dit is springhinders, ja. Ja. Oh. Hey, boefje. Het is een Kanaan en dat is wereldwijd is dat wel een hele beste fokhingst. Kanan? Kanaan, ja. Oké. Daar is het niet ook van. Ja. Daar heb ik er nooit van jet. Nee. Maar ja, ik zit net in een hiesterbrood. Dat, ja. Ja. Nee. En nee, ik En hoop ze staan nou, en nou staan ze te Cape. Nou ben je te Cape, ja. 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 Dat ik zeer. Beetje wel, ja. Ja. En dan zag hier mijn avonturen hier in Oranjewoord. Morgen dan ben ik in de Drachtste Compagnie. Maar waar of geen waar, ik hier in Oranjewoord, is het simmer in Friesland.